Nou, doe me niet. Heeft het knop gevonden? De blommen uit de kerken die gaan als felicitatie naar dominee Tietje Hipma. Ze mocht al rond de weekend haar jullie vieren. Sieboud Akkerman is uw organist. De lector is Renny Niesink. En uw voorganger is dominee Reense Jetsinga uit Greens. De eerste collecte die is bestemd voor de diaconie. En zij zullen straks voor de collecte nog vertellen wat het collectedoel deze week is. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Uw intotsleert is lied 644, de versen 1, 2, 3 en 4. En we zongen dit op het kind steende. Dan wens ik jou een zegene dienst. Onze hulp is in de naam van de eeuwige, uit wie, door wie en tot wie alle dingen zijn. Genade, barmhartigheid en vrede zij ons geschonken van God die onze Vader is en Jezus Christus onze Heer, in de gemeenschap met zijn Heilige Geest. Amen. Wij bidden God om ontferming en wij willen een woord van leven aan elkaar doorgeven. Laat ons samen bidden. Eeuwige onze God, we zijn er stil van. De grote verwarring, wat er in deze weken in onze wereld allemaal weer gebeurt. Verbijsterd wanneer we kijken naar de beelden, hoe het mensonterende, het machteloze zo sterk aanwezig is. Dankbaar zijn we dat wij mogen samenkomen in alle vrijheid, om samen voor ogen te houden dat niet het onheilspellende de overhand krijgt.
maar dat wij mensen ons optrekken aan het hoopgevende, aan de kracht van uw nooit eindigende liefde. Wees bij hen die hier vandaag niet aanwezig kunnen zijn. We denken aan de zieken, de mensen die met ons verbonden zijn en zij die aan huis zijn gebonden. Schenk ons uw kracht om dicht bij u en bij elkaar te blijven in ons bijeen zijn, dat ons inspireert, bemoedigt en vertroost. Amen. Wij zingen Psalm 122, het eerste en het derde vers. Wij willen samen om Gods geest bidden. God, wij bidden u dat wij gesterkt mogen worden en bemoedigd door de kracht van uw geest. Omdat er zoveel in ons leven is wat op ons afkomt en wat we soms helemaal geen plek kunnen geven. Geef dat de woorden die wij horen, die wij lezen en spreken, dat ze ons bemoedigen, vertroosten, dat ze ons ook inspireren. Schenk ons daartoe de kracht. Dat bidden wij uit genade. Amen. Dan luisteren we nu naar de eerste lezing.
nu het woord van de Heer uit Psalm 34, de versen 1 tot en met 11. Een lied van David. David maakte dit lied toen hij bij koning Abimelech was. David deed daar alsof hij gek was en toen stuurde Abimelech hem weg. Laten we samen de Heer danken. Altijd wil ik de Heer danken. Elke dag zing ik een lied voor hem. Ik zal juichen voor de Heer vanuit het diepst van mijn hart. Mensen die trouw zijn aan de Heer, horen mijn lied en ze zijn blij. Laten we vertellen hoe machtig hij is. Laten we hem samen prijzen. Ik riep de Heer en hij gaf antwoord. Ik was doodsbang en hij heeft mij bevrijd. Mensen die hulp vragen aan de Heer zullen blij zijn en lachen, want hij zal hen helpen. Toen ik het moeilijk had, riep ik naar de Heer. Hij luisterde naar mij en hij heeft me gered. De Heer geeft wat je nodig hebt. Mensen die gehoorzaam zijn aan de Heer, worden door een engel beschermd. Hij redt hen uit alle gevaar. Gelukkig zijn mensen die bescherming zoeken bij de Heer. Ze zullen zien hoe goed hij is. Heb eerbied voor de Heer, want jullie horen bij hem. Dan krijg je alles wat je nodig hebt. Leeuwen kunnen doodgaan van de honger, maar mensen die hulp vragen van de Heer zullen altijd genoeg te eten hebben. Zingen we nu lied 978, versen 1, 2 en 3. We lezen uit Marcus 15, de versen 11 tot 32. Lucas. Ik heb wel het goede voor me. Het voorbeeld van de zoon die weggaat.
Jezus gaf ook dit voorbeeld. Een man had 2 zonen. De jongste zei tegen zijn vader: Vader, piept wel heel erg. Ja? Is dat ook heel hard? Vader, ik wil mijn deel van de erfenis nu hebben. De vader gaf hem wat hij vroeg. Een paar dagen later pakte de zoon al zijn spullen bij elkaar en ging weg. Hij ging naar een ver land. En daar gaf hij al zijn geld uit aan het leven, volop plezier. Toen alles op was, kwam er een grote hongersnood in dat verre land. De zoon had niets meer te eten. Daarom ging hij werken bij een van de mensen in dat land. Die stuurde hem naar het veld om op de varkens te passen. De zoon had zo'n honger dat hij zelfs wel het varkensvoer op wilde eten. Maar niemand gaf hem iets. Toen dacht hij: thuis hebben zelfs de armste knechten altijd genoeg te eten. Ik kan naar mijn vader teruggaan en tegen hem zeggen: Vader, ik heb me slecht gedragen tegenover God en tegenover u. Ik verdien het niet meer om uw zoon te zijn. Behandel me daarom voortaan net zoals de armste knechten. Toen ging de zoon terug naar de vader. De vader zag zijn zoon al van verre aankomen. En meteen kreeg hij medelijden. Hij rende naar zijn zoon toe, sloeg zijn armen om hem heen en kuste hem. De zoon zei: Vader, ik heb me slecht gedragen tegenover God en tegenover u. Ik verdien het niet meer uw zoon te zijn. Maar de vader zei tegen zijn knechten: Haal snel mijn mooiste jas voor mijn zoon en trek hem die aan. Doe een ring om zijn vinger en doe schoenen aan zijn voeten. Haal het vetste kalf en slacht het. We gaan eten en feest vieren. Want mijn zoon was dood, maar nu leeft hij weer. Ik was hem kwijt, maar ik heb hem weer gevonden. Toen gingen ze feest vieren. De oudste zoon was nog op het land. Maar toen ik thuis kwam, hoorde hij muziek dat gemaakt werd en er werd gedanst. Hij riep een van de knechten bij zich en vroeg: Waarom is er feest? De knecht zei: Je broer leeft nog. Hij is terug en je vader heeft het vetste kalf laten slachten. Toen werd de oudste zoon kwaad. Hij wilde niet naar binnen gaan. Zijn vader kwam naar hem toe en zei: Ga toch mee naar binnen. Maar de zoon antwoordde: Ik werk nu al heel veel jaren voor u. Ik heb altijd gedaan wat u van me vroeg. Toch hebt u voor mij nooit een dier laten slachten. Niet eens een geitje om feest te vieren met mijn vrienden. Maar nu komt die andere zoon van u thuis en voor hem slacht u het vetste kalf. Terwijl hij al uw geld uitgegeven heeft aan de hoeren. Toen zei de vader: Lieve jongen, jou heb ik altijd bij me. En alles wat van mij is van jou. Maar we kunnen niet anders zijn dan blij en feest vieren. Want je zoon was dood, maar hij leeft weer. We waren hem kwijt, maar nu hebben we hem weer gevonden. Na de verkondiging is er een korte stilte en daarna zingen wij lied 273, de 5 versen.
Beste mensen, zusters en broeders, het ecumenisch leesrooster brengt ons in deze 40 dagen tijd bij een van de meest bekende gelijkenissen, namelijk die van de verloren zoon. Dat verhaal kennen wij van de zondagsschool, op school, van de kinderkerk, ja, noem het maar op. Ik dacht bij mezelf, hoe vaak heb ik erover gepreekt? Toch zeker wel een keer of 3, 4. Het zou zomaar kunnen op dit moment dat u nu denkt van, had jij nu als gastpredikant niet wat anders kunnen verzinnen, een ander onderwerp? Je wordt ook ouder, je bent 78 jaar, misschien heb je niet voldoende inspiratie, het kan zomaar. Kies dan een ander thema, want wat gebeurt er veel in deze weken? Zoveel drama. En toch wil ik mij houden aan dat leesrooster. Een uitdaging. Een uitdaging omdat het mij zo bezighoudt. Wat heeft deze gelijkenis ons nu werkelijk te zeggen? Dat wij dus een beweging moeten maken nu van, oh, dat verhaal, dat ken ik al lang, in een andere richting. Dat je ervoor gaat zitten en denkt van, wat is nu de werkelijke betekenis van deze gelijkenis? Ik doe mijn oren goed open. We kennen deze gelijkenis samen met die van de barmhartige Samaritaan. Ze zijn inderdaad overbekend. De titel staat meteen al ter discussie, want het is in feite de gelijkenis van de vader. Immers, was die vader er niet geweest, dan was die zoon nergens geweest. In plaats van met open armen ontvangen te worden, zoals in deze gelijkenis, had het ook zomaar kunnen zijn, blijf jij dan maar. Ik wil je hier niet meer hebben. Een titel van een verhaal kan je dus zomaar op het verkeerde been zetten. En een ander misverstand, een struikelblok in zo'n gelijkenis is dit nu echt zo gebeurd? Maar je moet zeggen, het is een gelijkenis. Het lijkt ergens op. Het is dus niet een historische gebeurtenis, maar het gebeurt nog steeds elke dag. Kinderen die niet meer thuiskomen, kinderen die weer wel thuiskomen. Jezus sluit niet aan bij die historische gebeurtenis, maar in ons dagelijks leven gebeurt dit dus zeker. Hij vertelt ons een gelijkenis. En met zo'n verhaal wil hij ons iets heel belangrijks duidelijk maken. Gelijkenis, waar lijkt het op, kun je zeggen? En die behoren tot het instrumentarium waarmee Jezus zijn boodschap vertelt. En misschien wel het belangrijkste instrument om het koninkrijk van gerechtigheid en vrede zo te beschrijven en onder woorden te brengen. En een gelijkenis heeft ook altijd iets uitdagends en biedt de mogelijkheid om daarmee in gesprek te gaan. Inderdaad, waar lijkt het op? En op wie lijk ik? In die van de verloren zoon kun je zeggen, als ik aan mijn eigen leven denk, lijk ik dan op die ontfermende vader? Of doe ik juist het tegendeel? Lijk ik op die jongste zoon, die zijn erfdeel opeist en de wereld intrekt? Of lijk ik op die oudste zoon, die leeft zoals het van hem wordt verwacht, zijn plicht van dag tot dag doet en bij thuiskomst jaloers
naar die feestvierende menigte kijkt, naar die broer die terug is gekomen? Of lijk ik op de toeschouwers die dit allemaal zien gebeuren en zich afvragen, en wat is hier nu eigenlijk aan de hand? Het schilderij van Rembrandt zien we. En daar zien we die ontfermende vader, staande in het volle licht. Maar we zien ook de andere mensen. De broer die jaloers is en de toeschouwers. Iemand die zich daar heel indringend mee bezig gehouden heeft, is Henri Nouwen. En schrijft het boek Eindelijk thuis. En Rembrandt is gefascineerd geweest door deze gelijkenis. En bij het kijken naar dat schilderij vraagt Henri Nouwen zich af: durf ik om vergeving te vragen als ik iets totaal verkeerds heb gedaan? Als ik de plank heb misgeslagen? Als ik mijn naaste heb gekwetst, beschadigd? En wanneer liet ik mij beheersen door jaloezie in het leven? Hij plaatst het, probeert het steeds naar verschillende situaties in zijn leven te vertalen. Hij zegt: wanneer vond ik dat ik in mijn recht stond? En kijk nu eens naar die ander. En in welke situatie in mijn leven was ik zoals die vader die zijn kind weer in de armen kon sluiten, ondanks alles wat er verkeerd is gegaan? Of waarom lukte mij dat nou juist niet? En wanneer was ik die toeschouwer in het leven en liet ik het allemaal maar gebeuren, onder het motto van zoek het ook allemaal maar uit? Of was ik de toeschouwer die ingreep? Daarmee komen we dus heel dicht bij de kern van deze gelijkenis. Op wie lijk ik in verschillende situaties in het leven? Er is ons als theologiestudenten geleerd: politiek hoort niet op de kansel. Maar ja, in deze dramatisch spannende weken ben ik geneigd om tegen iemand als Poetin te zeggen: vandaag, beste man, is deze gelijkenis aan de orde. Op wie lijk jij? Durf jij ook in een spiegel te kijken? En die vraag is niet alleen voor hem, maar is voor ons allemaal. Durven wij ons, durf ik mijn eigen leven te leggen naast deze gelijkenis? En wat daarbij wel een grote valkuil voor ons als mensen is, wanneer Jezus deze gelijkenissen vertelt, dat is dat schema van goed of fout, zwart of wit. Het lijkt wel alsof er geen andere kleuren zijn. Maar het is geen gesloten boodschap. De evangelist stuurt mij een bepaalde kant op in dit verhaal, maar daar hoef ik niet steeds helemaal in mee te gaan. Ik mag die woorden opvangen. En wanneer we het leven van Jezus volgen, dan kan het ook niet zo zijn dat er geen ruimte is, dat het alleen maar dat zwart-witte is. Het kan niet zo zijn dat je, als je in die spiegel kijkt, niet meer verder durft te leven, omdat je denkt van het was ook helemaal niet goed. Het is steeds iets van als ik er zo voor sta, hoe zou ik het dan doen? Met dat thema van de verloren zoon kwam ik in aanraking toen ik een tijd in Amerika was. Komend uit toch het hele vrije wereldje hier, dat ik in een hele zware doopsgezinde kring was. De Amischen, u heeft er vast wel eens van gehoord, die een heel bijzonder leven leven.
in mijn optiek, toen ik hier uit Arem vandaan kwam en daar was, dat het heel zwaar was, dat er weinig ruimte was. En dat ik ook aan jonge mensen vroeg van, hoe houd je dat vol in zo'n gesloten gemeenschap? Gesloten gemeenschap waar alles volgens strikte regels zich afspeelt. Dat ik vroeg van, waarom maak je je niet los van dit gebeuren en trek je de vrije wereld in? En zij vertelde mij inderdaad, als wij 18 jaar zijn, dan is er voor ons tijdelijk de mogelijkheid om even dat andere in die wereld te proeven. Maar als ik mij echt losmaak van die gemeenschap, die geloofsgemeenschap, dan sta ik er ook helemaal buiten. Losmaken van je roots, dat was voor hun dus een geweldig dilemma. En de meesten kwamen ook terug. En of het nu de gelijkenis van de barmhartige Samaritaan is, steeds is de kernvraag, wie is de naaste voor jou? Of het nu de gelijkenis van de parel is, of noem het maar op, die je bent kwijtgeraakt. Waar je ook hartstochtelijk naar op zoek bent. Alles op alles zet om dat weer terug te vinden. Toch, deze gelijkenis van de verloren zoon. Ik besef dat Jezus ons hier de waarde vertelt om bij de kern van dat geloof te komen. Dat je steeds weer op zoek moet zijn naar die kracht van die liefde die van God uitgaat en die in Jezus voor ons gestalte gekregen heeft. Dat het dat hele andere kan zijn, het verkwisten, het liederlijke, het losbandige, het overdadige leven. Maar toch, je ziet het, ook in deze gelijkenis. Er komt een keer, er komt een wending ten goede. Dat je tot jezelf komt en denkt van, is dit nu het leven zoals het bedoeld is? En daarom is het zinvol om deze gelijkenis in de weken voor Pasen samen te overdenken. Want 2 keer klinkt in deze gelijkenis het woord opstaan. Laat mij opstaan en naar mijn Vader gaan, zegt de oude vertaling. Uit die donkerheid vandaan opgaan naar het licht. En dat heeft Rembrandt in dat schilderij, wat nog steeds in de Hermitage in Sint-Petersburg is, dat heeft Rembrandt zo fantastisch getroffen. Vader en de terugkerende zoon staan in het volle licht. Laat mij opstaan en naar mijn Vader gaan, zegt hij. Hij spreekt uit dat hij zich schuldig voelt en dat hij zich opnieuw in een hele spannende situatie begeeft. Hoe zal ik als kind worden ontvangen? Uit die donkerheid vandaan naar het volle licht, bevrijdend licht. De toewending van de Vader die hem al van verre aan ziet komen. En Rembrandt schildert dat. En dat is de boodschap die hij proeft uit deze gelijkenis. Dat je niet in jouw leven wordt afgewezen omdat je iets even niet goed hebt gedaan. Maar dat je aanvaard wordt, aanvaard als kind van God. Uit die donkerheid, de duisternis vandaan, naar het licht. Wat Jezus ook voor ons als mensen benoemt. Ik ben het licht van de wereld. En jullie mogen met de kracht van die liefde in je leven, in jouw leven, lichtdrager zijn. Dat het zo mag zijn. Amen.
U en ik zijn niet de enige dat we ons af en toe afvragen van wat geloof ik nu eigenlijk? Overal klinkt in zoveel kringen en kerken en thuis die vraag. En proberen wij mensen helder te krijgen waar het in ons leven ten diepste om gaat. Waar hoop je op? Wat is onze verwachting? En we kunnen zonder enig probleem de klassieke geloofsbelijdenis uitspreken. Maar het is ook steeds waardevol om naar mensen te luisteren die hun geloof geprobeerd hebben onder woorden te brengen en steeds opnieuw proberen onder woorden te brengen. Zoals degene die binnenkort in onze gemeente belijdenis wil doen van haar geloof. En met haar toestemming lees ik nu de woorden voor die zij in haar geloofsbelijdenis aan ons wil vertellen. En wij willen voor zover mogelijk daar nu staande naar luisteren. En dan zegt zij, wegtrekken uit je land, zoals bijvoorbeeld Abraham dat deed. Weg van die vaste grond, weg uit een bestel van zekerheden, normen, waarin je vastzit. Het lijkt onmogelijk. En toch geloof ik dat ik die uittocht wagen moet. Omdat ik geloof dat het onmogelijke mogelijk is. Vechten tegen de bierkaai, weerstand bieden aan het onmenselijke, waardoor wij schade lijden aan onze ziel steeds meer. Niet berusten, je niet gewonnen geven. Het zijn grote woorden en soms nauwelijks waar te maken. Immers, er zijn er onder ons die om dat geloof vervolgd worden. En toch willen wij ons in dat geloof aan elkaar vasthouden en geloven in Jezus van Nazareth. Hij is de mens die wij willen volgen, gedenken. Wij willen leven zoals Hij het ons heeft voorgeleefd, van dag tot dag. Leven van zijn woord. Dat Hij ons oproept om barmhartig te zijn. Dat we moeten proberen te vergeven waar het nodig is. En ons steeds weer te richten op de kracht van de liefde van God. Die alle verstand te boven gaat. Dat geloof, zijn geloof, ons geloof, die geestkracht en die levensmoed. Dat is de weg waarop wij voortstrompelen. Soms vertwijfeld, soms onmachtig, maar steeds in hoop en vrees. Hopend op Gods liefde, dat die steeds meer gestalte mag krijgen in deze wereld. De inspiratie van zijn Heilige Geest die er is en ons als mensen de kracht geeft. Daarom dat geloof dat niemand ons kan scheiden van de liefde van God, welke is in Christus Jezus. Amen. U mag gaan zitten. De voorbeden en het stilgebed sluiten we aan met het Friese Onze Vader, God van Vier en Heinus Heid, dat wij hillig je Jonammen. Laat ons bidden. Laat ons bidden voor al die mensen die niet weten waar ze het moeten zoeken. Die op de vlucht zijn, zoekend naar een goed heenkomen. Laat ons bidden voor mensen die leiding geven, die ons besturen. Dat het door mag dringen dat haat nooit de bedoeling kan zijn.
Dat blind zijn voor het verschrikkelijke dat er met mensen gebeurt, mag veranderen in ogen die werkelijk worden geopend. Dat ons echte waarnemen, ons werkelijk zien, verbonden is met het hart. God geeft dat de kern van liefde, vrede en gerechtigheid niet ondersneeuwt in die grote verwarring die ons als mensen van tijd tot tijd overkomt. Dat wij gehoor blijven geven aan de oproep die uw kind Jezus doet. Blijf in mij, dan zullen mijn woorden in jullie blijven. Geef dat die kernwoorden niet verloren zullen gaan en schenk ons steeds opnieuw de kracht om dat verlorene te zoeken en met vereende krachten ook te vinden. We bidden voor alle mensen voor wie bij pijn, miskenning, onveiligheid en angst hun leven kleurt. En we bidden voor de mensen die geen luisterend oor vinden voor hun kant van het verhaal, hun verdriet. Voor de mensen die met een lege uitgestoken hand blijven staan. Geef dat wij niet alleen staan. Dat we een weg kunnen gaan waarin woede en verdriet kunnen bedaren. En zo is er veel om voor u neer te leggen. En daarom, in ons persoonlijk gebed, bidden we nu in een ogenblik van stilte. En zo brengen we onze gebeden nu bijeen in de woorden die Jezus ons geleerd heeft en die wij nu zingend tot u bidden. God van vuur en uit u zijn, dat wij hullen je jouw namen, onder u zalig ontwijk, droog jouw eigen ben
Dan luisteren we nu naar de aankondiging van de collecte. Daarna zingen wij lied 1010 en daarvan de eerste 3 versen. De collecte van vandaag voor de diaconie is voor het missionair werk. Jong en oud ontdekken Kliederkerk. Op meer dan 150 plaatsen in Nederland wordt regelmatig Kliederkerk georganiseerd. Kliederkerk is een ideale plek voor gezinnen om samen op een creatieve manier de betekenis van Bijbel en geloof te ontdekken. Samen eten, samen kliederen en samen vieren zijn de hoofdingrediënten van deze niet-alledaagse vieringen. Het is een geweldige manier om gezinnen en kinderen die geen kerkelijke achtergrond hebben aan te spreken. Daarmee blijkt Kliederkerk duidelijk in een brede behoefte te voorzien. Geef in de collecte voor het missionair werk van de protestantse kerk en help mee om Kliederkerk te laten groeien, zodat op meer plaatsen mensen van verschillende generaties samen creatief aan de slag gaan met Bijbelverhalen.
Dat ik mij vrij kan maken voor bezinning. Dat ik tot rust mag komen. Dat ik gelovig na kan denken over mijn levensstijl. Dat ik een licht mag zijn voor mijn dierbaren en mijn medemensen. En dat er vrede komt in veel mensenharten. En dat wij allen vol mogen stromen met levenslicht. Gaan wij nou van hier trouw aan onze opdracht, in vrede, en bidden wij elkaar Gods zegen toe. De eeuwige zegen u en behoede u. De eeuwige doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De eeuwige verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede.